In april 1920 was het weer zover. De vloot ging zee kiezen. De reders kwamen voor een laatste inspectie, terwijl anderen nog bezig waren de laatste hand te leggen aan de bevoorrading. Het gonste van bedrijvigheid aan de Trollerkade. Een laatste groet naar bekenden bij het Zeemavoorduin en dan wenden de schippers de steven naar het visgebied. Waren de netten ingehaald, dan was het werken geblazen. Netten legen, vis sorteren, spoelen enzovoort. Toch was er wel even tijd om een paar maten te begroeten. Bij een voldoende vangst ging het zo snel mogelijk huiswaarts. Zijn de vertrouwde pieren in zicht, dan was daar de loodsboot als eerste voor begroeting aanwezig. Bij de vishal aangekomen waren er handen genoeg om de vis aan wal te brengen. Daarna vond de conservering plaats door het gebruik van zout en ijs. Na de veiling ging de vis op transport, want die moest zo vers mogelijk naar de klanten.